Released! De champagne kniepen. Om haast voeren is Grutte Pier, of Cross of the Dutchman, zoals de game officieel heet, online. En dat mij viert worden, want er is haast 6 hier toch meer dan 20 mensen aan werken. Het mooie hiervan is dat wij een stukje van de Friese volksgeschiedenis eigenlijk met de hele wereld kunnen delen. Je kruipt letterlijk in de huid van Grutte Pier en je maakt mee hoe hij van een eenvoudige boer eigenlijk uitgroeit tot de leider van een rebellenleger. De game komt in zo'n taal online. En vanzelfs ook in het Friesk. Om dat voor elkaar te krijgen hebben we de makkers geerwerken met Ate Griepstra, schrijver van de Friese jeugdroman Kruis van de Hollander. Een boek dat baseren is op het eerste scenario van de nieuwe game. Ik ga mij toch door het script. Ik had de boekschreeuwen wat erbij had. En ik ga mij werken aan de dialogen en aan de oorzettingen in het Fries. Hoe leuk is het nou dat deze game er leidt? Fantastisch, fantastisch. We hadden er hier nog werken. Maar van het begin zijn dit maar crossmediaal dienen we. Dus het verhaal van Grutte Pier op meerdere manieren vertellen. En het is geweldig om bij de release te wijzen. Een game hoe Grutte Pier is vanzelfs hartstikke leuk. Maar de matte wolken nog verkocht worden, want er is wat ton die niet investeren. En een vervolg dat al op prim steert komt er alleen nog als het financieel haalbaar is. Zelf zitten we te denken aan op zijn minst 100.000 verkochte exemplaren. En vandaag beginnen we. Friesen kunnen natuurlijk enorm helpen daarin, maar we zullen de rest van de wereld ook nodig hebben om tot dat getal te komen.